Hallo en welkom bij de unboxing van Amartaka, The Battle for Immortality. Binnenkort komt dit spel op GameFound, dus alles wat je ziet qua art en dergelijke kan nog gewijzigd worden, als ook de componenten. Dus ik heb deze kopie toegekregen, het was al open. Dus we zien hier ja, bescherming. Ik veronderstel dat dat niet in de definitieve versie zal zitten. Dus die ga ik er even uitdoen, want ja, die hebben we niet meer nodig na vandaag. En dan hebben we hier verschillende doosjes. En nogmaals, ik veronderstel dat dat allemaal wel anders zal zijn in de definitieve versie. Het zijn nogal stevige doosjes ook. Ziezo. Dan hebben we hier een soort, ja, het rubber dat je herkent als het ware om zo planten in te doen. En dit is de Lotus. En ik denk dat dit zelfs de bonus is als je Amartaka volgt op dit ogenblik op de GameFound pagina. Dus dat is dit. Wel even wassen vooraleer we deze gaan gebruiken. En dan hebben we hier in eenzelfde bakje eigenlijk minis, miniaturen. We zien hier een Indische krijger, veronderstel ik. Redelijk goed afgewerkt. Ik ben op zoek naar de castinglijn die ik niet zie. Ik ben me aan het afvragen of het resin is of gewoon het plastic. Het geeft niet mee, dus het zou wel resin kunnen zijn. En dan zien we hier, dit is een 3D-print ja, ringetje. Je kan dat zien aan de textuur hier onderaan. En dat hoort dan bij deze kerel, veronderstel ik. Dan hebben we een kerel, of een vrouw beter gezegd, in het rood. Ook mooi afgewerkt. Hier is de staf wel iets buigzamer, zie ik. Wat het vermoeden weer doet zijn dat het wel plastic is. Dan hebben we hier ja, nog een kerel. Ja. En dan de groene speler, die wel zeer goed gelijkt op onze eerste, of op de rode speler beter gezegd. Ziezo. Hier nog een plastic component, een kroontje of iets. Misschien iets dat losgeraakt is tijdens de verzending. Dat kan altijd en dat is alles uit dit doosje. Ik ga eerst alles uit de doos zelf doen. En nog enkele punchboards die in plastic zitten. Dus, hier staan vooral hier deze. Ik veronderstel dat dit spelersborden zijn. Die zijn niet allemaal even groot, maar dat zal wel in orde komen tegen de definitieve versie. Dus ze zijn ook recto verso, zoals je kan zien. Dan hebben we hier nog een zakje. Ik ben me aan het afvragen hoe ik het moet open doen. Hier bovenaan zit er een scheurtje, dus het zal langs deze kant gebeuren. Dit zijn de player aids. 4 stuks. Action Summary, Card Anatomy, Combat and Defense, Divine Gods, Special Actions, Victory Points en verschillende gebieden. Dan hebben we een gripzakje en een zipbag met verschillende componenten. Dus we hebben fiches met 1 en 2, dus
De grijze zijn 1, andere zijn 2. Ja, uit afbeeldingen krijg je zoiets. Dan zien we pionnen in 4 kleuren, dus blauw, rood, groen en geel. Het zijn houten componenten, stevig. Dan hebben we hier ook nog 4 wijzertjes. Dan hebben we opnieuw een zakje. Het is een vrij stevig zakje. En ziezo. Dan hebben we hier nog kartonnen componenten, allemaal met waarde 1. Ziezo. Dan opnieuw een gripzakje met kaarten. Northern staat hierop. Weer stevig verpakt, als ook deze componenten allemaal. En ziezo, we hebben alles uit de verpakking gedaan. Dus hier hebben we 4 kaarten met 4 kleuren op. Northern, Western, Central en Eastern. Dan hebben we hier een schijvenfiche waar deze standee in kan. Ziezo, op deze manier hebben we die ook in het rood, in het blauw en in het geel. Zoals je kan zien. Dan hebben we hier een aantal kaarten. We gaan hier naar de achterzijde kijken, zoals we altijd doen. Die zijn allemaal hetzelfde. Dan zien we hier de leuke artwork. Chakra staat daarop. Verschillende waarden. Ook verschillende effecten, veronderstel ik. Nee, hier onderaan zien we ongeveer hetzelfde. Danu, Deva, Guri, Javelin, een speer eigenlijk, Talwar, een kromzwaard, Trishu, een drietons, Vidiut, een bijl, ook verschillende waarden. Ziezo. Dan gaan we even alles opzij doen, of toch zoveel mogelijk opzij doen, want we gaan het bord eens proberen openleggen. Het is een bord dat je enkele malen kan openplooien. Dus ziezo. Hier is dan het bord. We zien hier soort cirkels als het ware. Alles ligt rond het centrum, dus waarden 1 tot 10. Hier zien we ook nog velden, hier zien we ook nog verschillende andere velden. Hier zien we verschillende gebieden waar we eventueel kaarten op kunnen plaatsen. Hier zien we ook 4 velden waar iets op moet komen. De regels die ken ik nog niet, want ja, die heb ik nog niet bekeken. Hier is het regelboek. Dus wat er in het bord zit, wat er in de doos zit, beter gezegd. Dus het zijn die playerborden die ik zo dadelijk nog zal tonen. Army tokens, weapon tokens enzovoort. De setup. Het regelboek ziet er ook wel vrij afgewerkt uit. Het is vanuit standaard materiaal gemaakt. Groot lettertype ook. En voorbeelden, wat we natuurlijk wel graag hebben als we regels lezen. Dus ronde 1, 2 en 3. Attack phase in detail, defense phase, reinforcement supply en de end phase. Artifact phase, een strategie, een bonusfase en het spelletje winnen. Ook iets voor nieuwe spelers, wat het ook mogen zijn. En de achterzijde met een QR-code. En dan hebben we hier nog onze punchboards en onze spelersborden, die beide nog in de plastic zitten. En nu zit die plastic er niet meer rond. Dus we hebben hier de spelersborden, dus de 4 windrichtingen en centraal. Ze zijn ook recto verso, dus dat is wel leuk. En dan hebben we hier onze punchboards.
die nog een beetje aan elkaar kleven, heb ik de indruk. Of nee, toch niet. Het is zo dik karton. Dus zoals je kan zien, toch een drietal millimeter. Je moet vrij goed duwen om ze eruit te krijgen. Maar er is geen rest, dus dat is al positief. En zoals je zag, vielen deze er gewoon uit. En hier waarschijnlijk hetzelfde, dus een hele hoop fiches die er gewoon uitvallen als het ware. Ziezo, dit was onze unboxing van Amartaka, The Battle for Immortality. Binnenkort op GameFound, dus alles kan nog een beetje veranderen, zoals je wellicht wel weet. Maar nou zeker een oogje in het zeil voor later de regels en onze review. Bedankt om te kijken.